Jan en Dre. Ja. Goedemorgen. Normaal zijn we met z'n drieën. Maar de compagnon is een weekendje weg op vakantie. Oh. Dus, ja. Dus Dre is normaal gesproken met Dre op paard? Ja. Drieën, ja. Zo zit hij in elkaar. Ja, het dialect moesten dan nog oppakken. Ja. Juist. Ja, ieder vogeltje zingt zoals hij gebekt is, hè? Ja, precies. Ja. Maar waar wordt je nou op weg? Daar Spieren losmaken. zit Gerlach. Oh, en gaat je door koffie drinken? Nee, tuurlijk niet. Nee. Maken een Drink rondje koffie op van. het einde. Maken er Vandaar ook dat we zeiden van ga naar de Nachtegaal, daar heb je een goede bak koffie. Oh, oké. En bier hebben ze ook allerlei. Ja, ik weet niet hoe je dat niet moet rijden. anders wordt het één grote commercial moeten we niet hebben. Nee, precies. Nee, maar hoe lang zien die rondjes van nog? 5 kilometer. Oh! Nee, dat zijn oude lui rondjes. Hè? Nou ja, ik ken oude lui die, die doen nog... Hoppakee! Ja. Die doen nog makkelijk 30 op een dag. Ja, precies. Dat doen wij misschien ook, hebben we het alleen nog niet uitgeprobeerd. Nee, maar loester met 2 nieuwe heupen, dan moest het dat toch een beetje gedecideerd toe. Dus, Die heb je, of heb je er allebei één? Nee, ik heb er 2 nieuwe, dus dan moet je het ook een beetje rustig aan doen. Is dat tegenwoordig zo dat als ze een nieuwe heup krijgt, dat ze zich eigenlijk dezelfde dag alweer een beetje onder de voeten beginnen te zo van... Ja, een beetje. Kom Dre, Nee, gewoon s'morgens geopereerd op de operatietafel en dinsdagmiddag hoor ik wel heen. Tjoekoe. tjaka! Ja, zo heet dat. Maar dat komt op dat ze zelf fysiek goed in orde is. En conditioneel ook in orde is. Nou, dan gaat dat genezingsproces ook een stuk beter. En dat meten ze van tevoren? Ja. Moest ze dan fietsen of zo? Of, Nee, niet fietsen, maar ja, wie die dat toont weet ik niet. Maar in ieder geval, dat werd van tevoren gemeten. En er werd gekeken van, nou, meneer, dat ziet goed uit. Meneer, dat ziet goed uit. Voor u is de fluit van een centje. Ik zeg, nou, van tevoren oefenen. Met traplopen, met de krukken natuurlijk. Want... Oh, dat moest ze al voor de operatie doen? Zeker. Best wel met krukken Ja, zeker. Trap op, trap af. En dat gaat goed. Dus, Oké, en dan die operatie, Ja. ik neem aan onder volledige narcose? Nee. Ook niet? Nee. Nee? Nee, ruggenprik en jongens, snieën maar. Ja. Dat klinkt alsof je dukker op de operatietafel gelegen hebt. Het wordt voor mij net de eerste keer, nee. Oh. Dus nee. En ja, ik heb er geen problemen met. Ja, ik is natuurlijk allemaal die medicijnen toegediend en weet ik wat allemaal wat ze moest slikken van tevoren en tegen de verdoving, tegen de ping, et cetera. Maar allemaal... Nou, ja, en ook tegen bijvoorbeeld MRSA bijvoorbeeld? dat zal wel best hier. Hey, Jan, kom erbij staan. Je bent druk aan het vertellen, dus... Ja, nee, Jan, we laten Jan er niet tussenuit piepen. Jan, waar kent je elkaar van? Ja. Van de vereniging van de Harmonie in Nieuwenhagen. Ah, Harmonie. muzikanten? Nee. Nee, bestuursleden. Erebestuursleden. Oh nog. Dat Nee, we zijn elkaar tegengekomen omdat de wederzijdse jongens, in mijn geval ook dochter, daar speelden in het verleden. En dan kom je elkaar tegen en ja, dan op een of andere manier kom je er niet meer vanaf. Hè? Voor elkaar. En van de vereniging niet. Nee, dat heb ze meteen in de klik ergens. Hè? Ja. Dan moet je Engelwanger stond meneer. Dan heb ze in de klik en ja. En hoe lang is dat ondertussen al? Ja, 25 jaar. Echt hoor. Ja. En wie oud worden de kinderen dan? Een jaar of 7 denk ik. 7, 8. Het liep wel. Het muziekspelen begint op het moment dat ze kunnen lezen. Hè? Dus een beetje het beeld kunnen begrijpen. Ja. Het liep wel de camping. Daar zien de kinderen ook altijd de bindende factor. Ja. En zoeken maar maar dat is elders met overal. elkaar in contact. Ja, maar dat gebeurt op scholen ook. Hè? Ja. Ouders brengen hun kinderen naar school en Maken dan een praatje? een praatje met elkaar van hoe gaat het met die van jou, hoe gaat het met die van mij. En dan wordt gezegd, ik heb lekkere koffie. Precies, ja. En dan drinken ze een eerste bak koffie samen. En dan, dan ben blik je ze verloren. Ja. En dan heb je gewoon een hele goede klik. Ja. Ja, blijkt. Als je het al zo lang met elkaar volgt. Ja. Precies. Dan de derde van het spel, Ja. die dus nog een weekendje weg is. Ja. Kwam die om dezelfde reden ook in het bestuur terecht? Nee, op een andere manier. Dit Dus is langs een andere weg manier. erbij Hij gekomen. zit ook langer in de vereniging. Ja. En
Dag mevrouw. Dag mevrouw. En ja, dat had ook op een of andere manier geklikt met ons. En jongens, ja, sindsdien zijn vooral... Nou, jullie al heel lang en ik ben er pas een paar jaar Gewoon geleden nog aan het bijgeschoven. Gewoon aan het werken, toen we nog aan het Ja. oogden. En seniorendag, vrij, hè, wie dat heet. En dan zijn we beginnen te wandelen. Oh, dat is het nette woord, hè? Seniorendag. Hè? Ja, dat is voor degenen die 66 min zijn. Hè? Oude lullendag. Ja, voor degenen die 66 min zijn, dat geldt dat. Ja. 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 Nou, dan ben je gewoon vrij in het hele verhaal. Hè? Precies. En dan hebben we ons altijd in een mooie wandeling uitgestippeld. En ja, normaal mensen het werken beste kunsten alleen maar van heen naar het werk toe en wat terug. En gisteren met de kinderen op vakantie of met de vrouw op vakantie. Maar zo hebben we van Limburg ook weer eens herontdekt, om ons te zeggen. Hè. De Witswald, dat door een mooie plek is en door een mooie plek. In het verleden is ooit door geweest. Oh, dus de decors die wisselen wel eens. Altijd. Ja? Ja. Dat is nou toevallig dat vreugd tegengekomen. Of dat u ooit tegenkomt. Nou, dat huur ik wel druk van de lui, dat ze hier naar het programma kijken, omdat ze op die manier ook veel van de provincie zien. Absoluut. Absoluut. Want nu zit er hij en morgen zit er hem ook. En dan zit er een velden. Ja, ik vind dat altijd een interessant programma. Ook de lui die geïnterviewd werden. Altijd hele leuke mensen. Of ze droet pikken, ik weet het net op een of andere Ja, maar dat is toeval. Want zo gaat dat. Nu Ja, nee, wel, maar maar daar altijd. kan ik je anders niet van Ja, ja. betichten dat het toeval is. Want? Nou, weet je, het is al een tijd geleden. Dan kom Ja. je in één keer bij een groep dames die binnen in een verbouwde garage zitten knutselen. Dan kom je niet toevallig Oh tegen. nee, maar dat... Kijk, de geluidsman die heeft het... Waren dat die twee dames? Nee, dat was Op een een groepje, regenachtige geloof dag? ik heb geen idee. Dat is al een hele tijd geleden. Maar toen had Oh ik van, nee, ja, maar dat dat is weet niet toevallig. Dat weet ik, want toen hadden we net daarvoor de dochter van een van die dames, geloof ik. Sowieso maar Maar dat, weet ik niet. ik zal zeggen, dat was echt toeval. Oké. Dat Maar was echt vaker toeval. heb ik dat gevoel, hè? Zo van ja jongens, allemaal leuk en aardig, hè? Maar je krijgt een seintje en dan... Nee, want over toeval gesproken, toen zei ik nog tegen een van die dames, we hadden net... Nee, die dame zei zelf van, dat was mijn dochter. En dat was 1 dorpje verderop. Volgens mij was het in de buurt van Hunsel of zo, Ja. die kanten. Heel, Was jij daarbij? Ja. Oh, Puur toeval. Benjamin. Ja. Ja. Dus, Maar ja, die weet je, die meneer had ik dekker gezien, die meneer. Ja, maar die begon net ook te lachen toen ik het erover had dat het niet allemaal toeval kon zijn. Maar ja, de meneer achter de camera, dat ziet ze nooit natuurlijk. Het is zo erg toeval dat de lui het niet meer geloven. Oh, dat zou ook nog kunnen, ja. Ja? Echt waar. Dat heeft Limburg wel heel veel bijzondere mensen. Jan, ik zweer op de blauwe ogen van cameraman Ben. Ze zijn blauw, hè? Grijs, ja, blauw-grijs. Ja. Dat nou van de bijna 1400 afleveringen die we gemaakt hebben, dat er 1394 echt puur toeval zijn. Ik durf het zelfs op mijn eigen blauwe ogen te Zo'n beetje zoals vandaag. Nee, maar soms dan geloven we het zelf ook amper. Dat we in bepaalde situaties terechtkomen die juist op dat moment, of dat ze bij iemand toekomt en dan komt net in die 12 minuten die we hebben, komt dan de wederhelft binnen. En dat maakt het verhaal dan net even iets. anders. Ja, precies. Maar ja, wij bedenken het ook niet. Nee. Maar we zien gestopt met het geluiven in toeval. Ja, dat kan ik me wel weer voorstellen. Maar zo heeft iedereen toch wel eens iets meegemaakt dat hij denkt van dat bestaat toch niet? Ja, Ik zou net direct een vuurbeeld kunnen nemen, maar dat is zeker wel in het verleden wel eens ooit gebeurd. Ja, dat ik denk, maar wie kan dat doen? Ja, je komt het het wel tegen. ja. Trouwens, even terug. Maar dan is, als je dan vraagt van hoe kan dit toeval zijn, dan blijkt het geen toeval, maar een logische samenloop van omstandigheden. Morgen. Morgen. Het is toch nog best druk, hé? Ja, wat voor... Ja, Ja, de weg is heel langs, afgesloten hè? in Meersen. Oh, want ik zocht net op een bord dat auto's heten gast zien. Ja. Ja. Dan denk ze van, dat zal, Ja. dat zal niet veel voorstellen, maar... Nee, alles Ja, moet nog er van zijn deze heel veel kant gasten komen, hier. want de weg omgekeerd die is afgesloten. Als die nou allemaal toeristenbelasting zou je betalen. Daar kwam hier niemand meer, denk ik. Nee, dat is ook... Voor het doorrijden dan betaal je geen toeristenbelasting. We hadden het trouwens net over die constructiestoor. Werd geen toevallig nog... Er staat een heel groot bord bij.
Is dat zo? Dat is een maar of vanuit de andere Lauterpils en die lezen. productieplek geweest, Uit de Tweede dacht ik, uit de Wereldoorlog. Tweede Wereldoorlog. Ja. Een raketsysteem. Voor de V1's of zo? Ja, zou ik nog eens een keer op boord moeten kijken. Ja. Nee, maar dat is een overblijfsel van de kreeg. Ja. Hey, even terug Ja. op de kinderen, want volgens mij zei Stig Jan dat de kinderen hebben muziek gemaakt bij Ja, Sint-Cecilia, hè? ja. Ja, ja. In Nieuwenhagen. Ja. In Nieuwenhagen. Dat En hebben is ze nog niet meer gedaan. zo- ja. Nee, weet je, kinderen die worden groter. En zolang als ze op de lagere school zitten en op voortgezet onderwijs, dan zijn ze nog... Wat kneedbaarder. Nou, dat wil ik niet zeggen. Tenminste, die voor mij niet. Maar dan zijn ze nog in het eigen dorp. En dan gaan ze studeren en dan zijn ze weg. En dan zitten ze in Nijmegen of Utrecht of zo. En dan Of daar dan is het te veel gevraagd om, Tilburg, ja. Ja. En daar zien ze ook om blijven terug te hangen hè? komen. En dan zijn ze blijven hangen. In Ja, Nijmegen ja, en Utrecht. en Utrecht. Ja, die van mij Nou, dat spelen ze niet meer. Die van jou zijn weer teruggekomen. Ja, ja. Ja, en had in Delft gestudeerd, is weer teruggekomen. En hij had gezegd van nou Loester, ik blief hij in Limburg, spitsig. Ik zeg oké jong, dat moest ze zelf weten. En de andere, daar had Tilburg en daar zit een Heerlen, een onderwijs. Dus Dus die zussen nog regelmatig. die zien ik zeer regelmatig. Maar ja, maken ja. ze ook nog muziek? De jongste Nemmie, daar had net een klein kind en de oudste is nu ook even gestopt, want daar had ook een nachthoeks gekomen. Nachthoeks. En dus die zijn zich helemaal aan het focussen nu op het schoolbrengen van de kinderen. En straks zal het bloed waar groepen wordt net heen gaan. Dus qua gezinsuitbreiding zit er muziek in, maar qua muziek maken is het even wat minder. ja, precies. Goed gezegd. Ja. Dat kan, ja. Dre, Ja. nou dreigt ze toch op televisie te komen. Komen we door mij weg? Oh jee. Als we dit nou een leuke foto meegeven. Ja. Oké. Nou, weet je wat het grote geluk is? Nou? Dat we thuis hebben aangegeven dat wij hier gingen wandelen. Oh, dus jullie hebben een alibi. Ja. En dat wordt nu... Stel je voor dat je op het idee zou komen om het uit te zenden. Ja, Dan ja. hebben wij in ieder geval een goed verhaal. Ja.